in barst en je schreeuwt om het hardst de verongelijkte te zijn. En wat je ook doet, nooit is het goed. Alle ouderen trekken immers één lijn. Je loopt er als een schooier bij met je jeans en je pet. En hou er rekening mee dat je het op die manier in de maatschappij niet redt. Wat trek jij aan van dergelijke bekrompen huichelarij? In hun hart verzuchten ze immers zelf. Ach, waren wij maar zo vrij. Want ze zijn gebonden aan de buren. En gebonden aan zichzelf. Aan hun streven naar succes. Met hun zenuwen op half elf. En gebonden aan familie, aan traditie en de rest. In hun hele kleine kringetje. En dat is juist de pest. Je hebt geen tas aan je nek. En ze schelden je uit voor gek omdat je anders dan een ander wil doen. En je bent eigen gereid en de manier waarop je vrijt getuigt niet bepaald van hoogstaand fatsoen. Maar met het kuddevolk hoef je echt niet mee te gaan. En de manier waarop jij leeft gaat zo geen donder aan. Want hun hele manier van doen is onnozel en dwaas. Ze hebben een opgedrongen mening en ze zijn zichzelf niet eens de baas. Nee, ze zijn gebonden aan de buren en gebonden aan zichzelf. Aan hun streven naar succes met hun zenuwen op half elf. En gebonden aan familie, aan traditie en de rest. In hun hele kleine kringetje. En dat is juist de pest.